Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Limburg alleen. Straks hebben we aandacht voor de bijzondere beuk over de Limburgse architect Pierre Cuypers. Architect hier in Muns is geweest. Maar we beginnen met twee bijzondere heren die alles te maken hebben met muziek. Welkom Peter Serpenty, welkom John Hoene. Welkom. Peter, iedereen kent dich natuurlijk als groot muzikus. Maar de meeste lui in mijn streek en omgeving, die weten natuurlijk dat zich de Cappelli Sancti Servatie gedirigeerd hebt. Capella. Capella, daar vergis ik me toch immer mee. Maar we gaan gewoon weer, het was mijn fout, goed dat ze gecorrigeerd hebt. Laatste concert geweest afgelopen zaterdag. Er zijn misschien toch nog een paar lui die niet weten wat die Capella precies is. Het wordt eigenlijk een officieel kerkkoor, hè? Ja, van nature is het een kerkkoor. Maar ik heb dus geprobeerd het koor in zijn totaliteit op te krikken. En dat is verdomd groot geluk. Dat dacht ik. Eigenlijk groot geluk, ja. Dus dan krijg je een leuke hoedslag dat je zegt van, hé, we hebben het zo opgevoerd. Dat hadden we ongeveer 80 zangers. Dat is gaat in die. En dat is nu weer teruggelopen naar het niveau bovenop zien. Maar we zien nog altijd nog een staat perfect en mooi met glans gezongen uitvoeringen te geven. Dat kan ik beamen. Ja. Ook het moeilijke repertoire nooit geschuwd. Nee. Integendeel zelfs. Hè? Nee. Ik denk dat de Capella een van de weinige koren is die zo kwalitatief hoogstaand repertoire durven zingen eigenlijk. Ja, ik kan het wel zeggen. Het is natuurlijk zo, dat komt door het feit dat ik heb ook 8 jaar gewerkt als dirigent van het Grote Omroepkoor bij de NOS. En daar komt ze natuurlijk in aanraking met enorme geweldige muziek, hè, zoals noem maar op, vanaf Peter Schat, een Nederlandse componist, bij nu de Binnenschut, tot met Messiaen, Olivier Messiaen. Nou, dat zijn enorme hoogtepunten geweest voor de Capella. Dat geloof ik. Peter, we gaan eens luisteren. Er zijn misschien nog een paar Limburgers die nog niet de Capella hebben gehoord. We hebben een klein geluidsfragmentje gepikt. Er zitten geen beelden bij, we hebben daar wat foto's over gedaan. Maar nu kregen we wel een goed idee welke hoogstaande kwaliteit die Capella vertegenwoordigt. We gaan nou eens even luisteren. Ja, hier. Ja, John, we hebben dicht op je gevraagd, de beste kunsthistoricus, maar ook muzikoloog. Want het is natuurlijk heel moeilijk voor Peter om over zichzelf te praten. Maar even de vraag, welke betekenis heeft Peter Serpenty gehad, niet alleen voor de Capella, maar voor de muziek in Limburg? Want dat is nogal wat, hè? Nou, ik vind dus dat Peter Serpenty een zeer vooraanstaande plaats heeft ingenomen in het, zeg maar, toch, van hoe het kerkkoor voornamelijk, maar ook van hoe het zien andere bezigheden. Want hier werd natuurlijk Dex alleen maar als koordirigent, maar is dus ook cum laude afgestudeerd als orkestdirigent, dus daar heeft ook diverse orkesten geleid. Maar de betekenis vooral die nu uitstraalt, ook door zeg maar nu het afscheid van hem, van Peter Serpenty, is dus toch vanuit de Capella Sancti Servatie. En daar heeft dat koor toch volgens mij tot een enorme hoogte weten te ontwikkelen. En voor een kerkkoor is dat natuurlijk ook zeer bijzonder dat er ook buiten de kerkmuziek is getrooien, tekst, maar toch hoofdzakelijk uitgaande van het kerkkoor. En als zodanig is hier een begrip, en niet alleen als dirigent van de Capella, maar er is dus een heel leven lang is er op de voorgrond getrooien als muzikus, kun je zeggen, al als jongske, als kraalke bij de Sint-Servaas kerk, nog bij de oude heer Fransen, ben wel Fransen. En naderhand heeft dat dus ook solistisch opgetrooien en naderhand ook platen gemaakt en Utrecht opgetrooien, onder andere met vooraanstaande begeleiders, wie Matt Nial ook erbij. Hij heeft platen gemaakt. Hij is bij Maastrichter Staar heeft hier metgezongen en platen gemaakt. Dus er is een allround muzikus eigenlijk. Maar ik denk dat zijn hart dus toch in ieder geval
ook gelijk bij het kerkkoor, bij ook met zonder meer, denk ik. De cultus van de kerkmuziek, maar voor de rest ook, dus op de tweede plaats op de piano, want hij is ook opgeleid als pianist en ook weer zeer goed. Veel prijzen gewonnen ook nog als pianist in het verleden natuurlijk. En niet de minste prijzen. Dat het Reine Elisabeth concours, wat nu pas weer voorbij heeft er met te maken gehad. En hij heeft dus altijd de piano heel hoog in het vaandel hebben staan. Ja. Dus, Peter, wat kan zich herkennen in wat beeld wat John schetst? Is het inderdaad zo dat de koormuziek eigenlijk toch die een grote liefde wordt? Neven alle talenten die staan als pianist, als componist? Ja, het is deels zo. Kijk, mijn hart ligt natuurlijk bij de muziek in het algemeen. Hè. Dat is logisch. De best muzikus en de best dirigent, de best pianist. Hebben ze al die facetten hebben ze metgemaakt. En dat drukken de stempel op zich en dat neemt ze met. En dan denk je, dat heb ik toch lekker gedaan. Dat is fijn geweest. En het mooie is natuurlijk van kennis van zaken van een all-round muzikus. Dat ze in staat is met iedereen eigenlijk door een deur te kennen. Even voor de helderheid. Ja. We hebben altijd veel met professionals gewerkt, in symfonische orkesten enzovoort. Maar de kapellen, dat waren in feite dat amateurmuzikanten. Ja, dat waren amateur. Maar dat is nu dus toch goed zoiets gekomen dat is bijna kind sport. De kapelle is semi-professioneel, laat ik het zo uitdrukken. Met het breie uitvoerbrengerstijd ben ik in staat om daar heel veel prachtige muziek natuurlijk. Zeg maar de beste gestopt bij de Capella. Afgelopen zaterdag groot afscheidconcert. Ja. Peter kent niet zonder muziek. Wat gaat Peter nu doen? Vragen zich de lui af. Vraagt zich op dit moment Peter zelf goed. Ja. Nee, maar ik heb wel een paar ideeën om een kleinkamerkoor te stichten. Dat heb ik al min of meer geregeld. En dat betekent dat ze met zo'n klein ensemble, 12 man, 14 man, geselecteerde muziek in gaan zingen en daar ook de tijd voor hebben. Dus het is niet zo stringent dat ze zeggen van dat moet vanavond 40, dat moet morgen 40. Dat heb je niet tijd, je hebt niet ruimte. En dan blijkt dat die 12, 14 man dat die het ook heerlijk vinden om op dit pijl en op deze manier samen te kunnen werken. Ja. John, de best aanwezig geweest bij het concert van afgelopen zaterdag. Zeker. De best ook recensent. Mocht ze recenseren? Ik wil nu een beetje misschien recensent nu zien. Omdat in de gezette, ondanks de cultuur bemoeienissen van Maastricht met 2018 en zo, zien de gezetten niet meer zo voor toch de cultuur ook in de gezet te laten bespreken. Dus recensies. En als we dan dat is minder geworden. Maar ik ben zo 40, 50 jaar recensent van de Limburger geweest, ook van de trompetter, van allerlei bladen en zo. Dus stel ook in dat boek van de Capella, dat zijn recensies van mij over de Capella. Dus ik heb de Capella regelmatig gevolgd bij alle uitvoeringen, ook als het een kerstconcert was of wat dan ook. En daarin, in dat recenseren, heet in het koormilieu van, laat me zeggen, Maastricht of Limburg, heeft de Capella altijd een zeer belangrijke plaats ingenomen. En dan was ik als de kippen erbij om daar naartoe te gaan en daar een recensie over te schrijven. Ja, het is helaas zo dat de kunst natuurlijk onder grote druk staat. Hè? Ja. Dus het is het laatste boost over kind schrijven eigenlijk, dat laatste concert. Ja. Als ik dat zou moeten overschrijven, dan zou ik dat een heel schoon uitvoering waarderen. Ja. En ik zou dus ook respect voor wat zo kerkkoor oorspronkelijk, maar wat dus omhoog is gekomen, nu presteert met een mes van Beethoven, met een mes in do. Die is toch wel een hele opgave. En met zijn homofonen en polyfonen, dat betekent dus dat er ook
meerstemmige stukken in zitten en zo, is dat een hele opgave. En dan vind ik dat menig koor maakt zich op de pols kloppen als dat alleen al een keer een uitvoeren. En de Capella, die voert dat dus zeer op niveau uit. Ja. Ondanks misschien het probleem dat in een kerk altijd een zekere mate van overakoestiek galm. Maar ik wil niet zonder galm gaat huren van een kerkmuziekstuk, dan hoort hij galm bij. Dat moet erbij. Ja. Nou, Peter, het was ons een hele grote eer dat ze vandaag hier aanwezig was. Heel kort na dat afscheidsconcert. We zijn wel blij dat je al nieuwe plannen hebt gemaakt. Ja. Want we willen natuurlijk toch niet in een cultureel Limburg leven zonder Peter Serpenty, die af en toe toch ondanks met hoog niveau op de koor of het zij op anderszins naar boete komt. Ja. John, ook bedankt voor die deskundig commentaar. Bedankt u. Ja, Remun, Pierre Cuypers, dat staat natuurlijk centraal. De bekende architect, heel Remun. Die zijn naar het Rijksmuseum in Amsterdam geweest, maar daar zijn er ook, die hebben gewoon hel gewerkt en die hebben een mooi boekwerk gemaakt. Welkom, Danielle. Welkom, Lodewijk. Hallo. De Cuyperskoorts, want zo heet het boek. Ja. Laten we beginnen bij het begin. Danielle, jij hebt ervoor gezorgd dat dit boek er uiteindelijk is gekomen. Hoe ben je op dit idee gekomen? Ja, het ontstond heel organisch. Het hele boek is heel organisch ontstaan. Ik was in overleg met Joyce van Kruchten van het Cuypershuis. Van god, de heropening van het Rijksmuseum komt eraan. Er moet iets verzonnen worden. En ook wat wij als gemeente kunnen uitdragen. En, ik had toevallig 2 weken van tevoren het Roermonds Literaire Broederschap opgericht. En daar hadden een hele hoop schrijvers zich al bij aangemeld. En ik zei, god, ja, dat is net opgericht. Zal ik de vraag eens daar neerleggen of we met z'n allen iets kunnen maken? En ja, zo is het begonnen. Ja, het is een fantastisch initiatief. Ja. Zullen mensen toch aan mij gaan vragen? Lodewijk Imkamp, die kennen we toch uit de politiek. Die was toch wethouder, die was burgemeester. Lodewijk is toch ook betrokken bij dat boek. En op een hele speciale manier, Lodewijk. Jawel, en ik heb ook nog een vak, hè. Ik ben grafisch ontwerper. Je zou het bijna vergeten. Ja, nee, maar dat heb ik nooit achter mij gelaten. Ik ben het altijd blijven onderhouden. En vroeger met de hand, wat ambachtelijker, tegenwoordig alles digitaal. En ik beweeg me ook nog wel in de besturen van culturele organisaties. En zo kwam ik eigenlijk achter het initiatief dat Danny heeft genomen om dit boek te maken. En ging ook om een subsidieaanvraag. En toen heb ik eens bekeken hoe het in elkaar zat. Maar er was nog niemand die dat boek zou moeten vormgeven. Wel de illustratie voor de omslag, die was vergeven. En toen heb ik gezegd, ja, dat moet je toch niet onderschatten, want dat is ook belangrijk werk. Dat is mijn vak eigenlijk. Ja. En zodoende hebben we samen de afgelopen maanden heel nadrukkelijk samengewerkt om dit op de goede momenten geproduceerd te krijgen. En de goede financiële dekking daarvoor te vinden. En de goede distributie daarvoor te vinden. Want we zijn natuurlijk ook heel trots dat dit boek op dit moment te koop is in het Rijksmuseum in Amsterdam. Dat is toch wel leuk. Absoluut. Ja. Literaire broederschap, je memoreerde het. Ik wist niet dat het nog bestond in 2013, maar hulde daarvoor. Maar het is natuurlijk een verzameling diverse schrijvers. Je krijgt ze niet snel op één lijn, denk ik. Het zijn allemaal artistieke mensen. Ja. Hoe heb je ze benaderd? Hoe heb je ze gevoed over Pierre Cuypers? In de eerste instantie zijn ze uitgenodigd om lid te worden van het literaire broederschap. En een van de belangrijkste stelregels van het broederschap, dat zie je ook in het boek hier, is de leden van het Roermondse literaire broederschap verklaren in het hoogste respect met elkander om te gaan, kift geen kans te geven en elkander daar waar mogelijk te ondersteunen in de doelstelling van het Roermondse literaire broederschap. En dat in Roermond. Ja. En dat in Roermond. Kunnen we met elkaar omgaan? Ja. Nee, maar er is natuurlijk onder schrijvers vaak een concurrerende positie. Een beetje kift zo. Een beetje kift. Mijn vader is ook schrijver. En ik zag dus als jong meisje al van hoe dat elkaar toch wel vaak aftroefde of voor was. En ik denk, dat moet niet mogelijk zijn. Want ook als je dit boek bekijkt, iedere schrijver heeft zo'n unieke stem. Je kunt nooit elkaars concurrent zijn. Dat bestaat niet. Je bent dus alleen maar samen sterk. Dus
hou elkaar vast, zou ik zeggen. Heel verstandig. Heel verstandig. Ik hoop dat ze dat in brede kring in Roermond overnemen. Lodewijk, maar we gaan er niet de politiek bij betrekken. Nee. Je hebt ongetwijfeld ook een mening over Pierre Cuypers. We weten allemaal wat hij gebouwd heeft in Nederland. Dat was een groot architect. Maar als je hem zelf vanuit je eigen zou moeten typeren, wat komt er meteen in je op? Nou, ik ben natuurlijk heel erg geïnteresseerd in de tweede helft 19e eeuw, toen er in heel Europa, zeg maar in de hele wereld, enorme dingen zijn gebeurd. Enorme ontwikkelingen in de economie, in de mechanische industrie. Het volk ging naar de steden toe en dat was natuurlijk er ontstond rijkdom door al die machines. En de wijze waarop Cuypers in Nederland daar vorm aan heeft gegeven, die is bijvoorbeeld toch wel vergelijkbaar met de manier waarop Gaudí dat in Barcelona heeft gedaan, waar ik vaak naar ben gaan kijken. En ik ben gewoon ook een beetje dol geworden op die hele periode. En als je ziet hoe Cuypers in de tweede helft, 1852 eigenlijk, met de grote werkplaatsen begonnen, zich gepositioneerd heeft in Nederland. Als manager had hij de stuurs iemand van katholieke huizen. Maar die niet van katholieke huizen was, sorry. Maar die in elk geval wel in Den Haag voldoende invloed had op het ministerie van Volkshuisvesting. En ook in de hoge koninklijke kringen kwam. En die kon van alles doordrukken. Het was een goed zakenman, dat vergeten we wel eens. Maar we zien meestal de kunstenaar en dan zien we die tekeningen in die boeken. Maar het was gewoon een geraffineerde zakenman. En een groot charmeur, heb ik begrepen. Naar vrouwen toe ook, hè? Ja, goed, hij is 2 keer getrouwd geweest. Zijn eerste vrouw is overleden. Maar hij heeft natuurlijk een positie opgebouwd. Ik heb een tijd geleden van een vriend van mij, toevallig had hij dat gevonden ergens, 20 jaar raadsverslagen gelezen van 1900 tot 1920. Zo. Nou, een deel daarvan was Cuypers raadslid. Roermond is overigens ook in Amsterdam raadslid geweest. Hoe het is mogelijk, ongelooflijk. Maar daar las ik op een gegeven moment dat hij een brief schrijft aan de burgemeester. Geachte lauwbare heer, ik ben helaas niet in staat om, vanwege mijn werkzaamheden, om de raadsvergadering van dan en dan bij te wonen. En ik verzoek u deze raadsvergadering te annuleren. Hetgeen is ook gebeurd. Ongelooflijk. Ja, dan moet je toch wel macht hebben en geweldig respect hebben of gescoord. Ja, dat denk om ik. zoiets te durven. En je moet kwaliteiten hebben, want anders dan luisteren ze niet eens naar je natuurlijk. Ja. Daniel, het is een prachtig boek. Ik heb er al uit mogen lezen. De heleboel bekende mensen, G. Reinders zit erin. Maar ook onze volksdichter Jacques Jacobs uit Elslo. Ben je natuurlijk ook erg trots in dat hij in dat boek staat. Maar we willen ook een stukje eruit horen, Danielle. Zou jij bereid zijn om even een stukje voor te lezen? Ja, dat is goed. En vertel ons even wat je gaat voorlezen. Ik ga een fragment voorlezen uit De Vloek van de Zonnegod, waarin ik dus vertel dat scheuren in de persoonlijkheid van Cuypers te vergelijken zijn met de scheuren in kasteel Aarwinkel. In 92 nog een keer door de aardbeving verergerd. Ja. En hoe een Roermondse wethouder dus die plek bezoekt. En niet bewust dat er een vloek heerst die eens in de 100 jaar terugkomt. En goed, het fragment wat me wel aardig leek om voor te lezen is het fragment over de koorts, waarnaar de titel ook verwijst. Dat lijkt me prima. Oké. Nooit zou zij het winnen van de koorts, die Cuypers voortjoeg naar succes. En iedereen die hem zag deze ambitieuze koortsachtigheid ook. Een koorts zoals deze alleen te zien is bij hen, gedreven door een innerlijke onrust. Niets anders kunnen dan creëren, om zo het innerlijk te stillen. Het wekte in zijn directe omgeving vooral bewondering, deze daadkracht en dit uithoudingsvermogen. En er was niemand die dit af wilde remmen bij de man die Roermond groot kon maken met zijn unieke talent. Nou, fantastisch. Dankjewel. Nou, we kunnen dat boek alleen maar aanbevelen. Er zijn prachtige verhalen bij. Het is een heel ander boek dan wat je gewend bent over Cuypers. Het zijn literaire invallen. Het laat de menselijke kant zien. Dat vind ik al heel belangrijk. Dus, en we zijn uiteraard bijzonder verheugd dat jullie er vandaag waren. Ja. Ik dank jullie. Graag gedaan. Dankjewel. En we zijn weer door de tijd. Volgende week is er weer een nieuwe aflevering van Limburg Alleen met mij. Maar komende donderdag kent je al terecht. Ook bij Limburg Alleen. Met dan met mijn collega Wendy Segers. Tot donderdag. Tot Limburg Alleen.